Hey, welkom in mijn museumkamer. Want kom maar gauw binnen. Nou, dit is een heel mooi museum. We hadden een verzameling en alle knuffels, speelgoed, poppetjes, noem maar dan op. Want hier sliep ik van jongs af aan. Wij jaren dat wij bij Juri op bezoek gingen naar zijn museum. Ja. Dus ik heb een lief cadeautje voor die man. Oh, dankjewel. Graag gedaan. Mag je maar eens even zien? Ja. Wauw, een pet. En wat we hier zoeken. Mooi kliko-sticker, boek. En we gaan even dadelijk maar die man op een fiets ergens in. En waar gaan we heen? Ja. Ik denk de Jouren, door de Jouren. Dus dit is die werk, Juri? Ja, absoluut. Dit is mijn werk. Hier werk ik toen ik 10 jaar was. Wat vind je er zo mooi aan die werk? Nou, bijvoorbeeld bij de kei verzwagen. En ik de schip waar nou boeten staan. En ze gaan volgend jaar gelammerd worden. Want deze kei kregen altijd killen in dit seizoen. Dat wisten we al een heel soort van haar. Ja, zeker. Maar ik ben wel meer met zuiver Holstein kei en ik wat zuiver keirassen. Maar ik vind die kruiselingen extra mooi. Want die komen alle jaar bij die boeren in de buurt waar ik ben, van Hantemussen. En vind je het altijd leuk? Ja hoor, ja, altijd. Het is mijn lievelingswerk. En als je nou kiezen moest, Ja. wat vind je leuker, die museum of Jirre? Allebei. Ik vind allebei wel heel mooi. Het is interessant, het is correct echt. Maar de museum, daar vind ik wel mooi met de Nederlandse, Friese en Boetelandse beesten. En ik met tulpen bij en met posters, met magneets. En, Het is beide prachtig. ja, het is zeker prachtig.